Wacht. GTA muziek te leven. Dit is oh, je mag wel even gewoon stil, dat is wel vreemd. Niet er gedaan! Wat? Oh, er komt dan uit de MacBook aan, hoor. Die gaat nou wel sun en dan gaat het netwerk gaat plat. Oh, oké. Moet ik weer helemaal opnieuw rekenen. We gaan één nummer. What the fuck? Ja, ik wil er gewoon dance te doen. Kijk, wij. Kun je dat zo? Wat deed hij? Er is een SD-doosje, ja. Wat deed hij? Dan ben de rest allemaal niet aan. Gaan we in dit jongen? Gefilmd op je dikke rat afloop! Ieter, laat zien.